hebben natuurlijk de voorlezers nodig. Nou, daar hebben we wethouder Peter Ploegaert voor. Peter, applaus voor Peter alvast. En de voorzitter van de stichting Johan Hendrik van Dalen, Rietje van Dam, die staat ernaast. Ik was even vergeten te zeggen dat ik natuurlijk mezelf had moeten voorstellen. Ik ben Swan Lam-I en ik heb dit dicté mogen organiseren samen met meneer Van Dalen. Meneer Van Dalen, ik hoop dat u het ook volhoudt. U corrigeert ook mee, hè? Want anders dan komen zij er niet uit met z'n tweeën. Dus hij gaat ook mee corrigeren. Dat is jullie klapblokje. Je hebt een pen en een pot. Dit moet ook nog wat zeggen. Een klapblokje, ik ben het vergeten te zeggen. En gewoon een flesje water. Maak dat maar alvast open, dan kan je er zo een slok uit nemen als het nodig is. Nu mag meneer Van Dalen iets zeggen. Jongens en meisjes, goedemorgen. En welkom in dit unieke gebouw, het Belfort. En zoals in het proefdicté stond, dit is een majestueus gebouw. Hè? Een moeilijk woord was dat. Hè? Gelukkig komt het nu in het finale dicté niet voor. 180 jaar geleden, dan bracht ik hier in dit gebouw heel veel uren door. Niet in dit gebouw, maar toen stond er een gebouw hierachter, de Rode Leeuw. En daar heb ik nogal wat uren, dagen, heb ik daar geschreven, aantekeningen gemaakt, heel veel. Het bekendst is geworden mijn woordenboek. Hè? En hoe heette dat woordenboek al? Dat had mijn naam gekregen, hè? Ja. Het Van Dalen woordenboek. Maar het was heel dik en daarom noemden ze het de Dikke Van Dalen. Want ik had hem meegebracht, hè? De Dikke Van Dalen. Hè? Maar dit was niet de echte, want daar zaten zijn boterhammetjes in. Niet verder vertellen. Ik heb hem ook laten zien en dit is een echte Van Dalen. Hè? Vrijheid. Wij leven in een vrij land. Wij bezitten vrijheid en dat leidt tot blijheid. Er zijn voor zover mij bekend geen landen meer waar mensen lijden onder slavernij. De tweede zin. In de Tweede Wereldoorlog ging ons land gebukt onder onvrijheid. We leefden toen onder het juk van de Duitse bezetter. Die probeerde ons eronder te krijgen, maar dat lukte mooi niet. Die bezetter wilde onze Joodse landgenoten oppakken en naar een concentratiekamp brengen. Gelukkig waren er mensen die een onderduikadres boden. Denk maar aan Anne Frank in Amsterdam. Zin 4. Uiteindelijk lukte die beroving van de vrijheid niet en won de vrijheid het op den duur, maar dat kostte wel 5 jaar. Veel narigheid, een hongersnood en heel veel slachtoffers. We hebben veel te danken aan onze bevrijders, onder wie veel Amerikaanse soldaten en Poolse strijders. Zin 5. Nederland werd bevrijd op 5 mei 1945. Toen werd in Wageningen, in Hotel de Wereld, de capitulatie door de vijand ondertekend. Daarmee kwam een eind aan veel misère, moeilijk woord, en kon worden begonnen aan de wederopbouw van ons gehavende Nederland. Zin 6. In Zeeuws-Vlaanderen is vooral in Breskens, nota bene bij vergissing, door een bombardement van de geallieerden op 11 september 1944 een enorme ravage aangericht. Maar ook Oostburg en de andere dorpen werden flink getroffen door het oorlogsgeweld. Wij bezitten vrijheid, en dat leidt tot blijheid. Punt. Er zijn, voor zover mij bekend, geen landen meer, waar mensen lijden onder slavernij. En nu ga ik de invulwoorden nog een keer lezen. Leid, blijheid, voor zover, lijden, slavernij. Gaan we naar de tweede zin? Ik lees hem eerst helemaal voor. In de Tweede Wereldoorlog ging ons land gebukt onder onvrijheid.
We leefden toen onder het juk van de Duitse bezetter. Die probeerde ons eronder te krijgen, maar dat lukte mooi niet. En nu een stukjes. In de Tweede Wereldoorlog ging ons land gebukt onder vrijheid, komma. We leefden toen onder het juk van de Duitse bezetter, punt. Die probeerde ons eronder te krijgen, komma. Maar dat lukte mooi niet, punt. En dan nu de invulwoorden. Tweede Wereldoorlog. Schrijf op de volgende zin. Ik herhaal. Was was gemaakt. Was was gemaakt. Hoe moet ik dit nou beschrijven? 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 Oh nee, dit wordt vast een afgang. Oh nee, dit wordt vast een afgang. Oh nee, dit wordt vast een afgang. Eindelijk, die weet ik wel. Eindelijk, die weet ik wel. Dat heb ik nog nooit van gehoord. Dat heb ik nog nooit van gehoord. Schrijf op de volgende zin. Ik herhaal de volgende zin. Ik herhaal. Spannend, hè? Spannend, hè? Lukt het allemaal? Lukt het allemaal? Lukt het allemaal? Lukt het allemaal? Spannend, hè? Schrijf op de volgende zin. Herhaal. Oh nee, ik moet geloof ik naar de wc. Raak met je rechterarm je linker schouder aan, achter je rug langs. Raak je linker elleboog aan, met je tong. Raak je neus aan, met je rechtervoet. Nee, ik bedoel de neus van je schoen, hè? Raak met je tong het puntje van je neus aan. Nee, ook van je schoen. Met de tong van je schoen, de neus van je schoen. Kom op, hè? Even al let bij. Dit is. Kom op, dit is. Hout. Muziek is heus niet moeilijk, dat lukt echt iedereen. Je hebt er iets voor nodig en kunt het zelfs alleen. Bijvoorbeeld met je handen, je slaat ze op elkaar. Nog niet nu. Dat geeft meteen een ritme. En dat klinkt goed, luister maar opgelet. Als je in je handen klapt. Nee! Jongens, hoe moeilijk is het nou? Dit, ja? Als je in je handen klapt. Oké. Als je in je handen klapt. Als je in je handen klapt. Als je in je handen klapt. Kom op. Als je in je handen klapt. Het kan ook met je voeten. Je stampt ze op de vloer en luister maar wat er dan gebeurt. Als je met je voeten stampt. Als je met je voeten stampt. Als je met je voeten stampt. De Tweede Wereldoorlog, 2 woorden,
2 hoofdletters. Gebukt had iedereen goed, juk zal iedereen goed hebben, Duitse had iedereen goed, denk ik. Eronder, dat moet aan elkaar. Alle woorden met er en daar worden aan elkaar geschreven. 3, zin 3. De Joodse, dat is een lastige, maar als het over het volk, de Joden, gaat, dan moet je een hoofdletter schrijven. En als het over de godsdienst gaat, dan moet je een kleine j schrijven. In de oorlog ging het over, ze werden niet vervolgd omdat ze de Joodse godsdienst aanhingen, maar ze werden vervolgd omdat ze tot het Joodse volk behoorden. Zin 4, daar zaten wel een paar foutjes in, met name in kosten, want het ging over de verleden tijd en het werkwoord is kosten en het is dus het kost met 1 t, maar in de verleden tijd krijg je dan dus 2 t's. Op de 3e plaats is geworden Manisha. Manisha Sarel. Uit IJsendijken. Geweldig. Gefeliciteerd. Nog maar een applaus, hè? De 2e plaats. Tweede is geworden Jeanne Gernaert. Ja? Uit Breskes. Jeanne, kom maar naar voren. Kom maar naar voren. Jij had 7 fouten. Goed, hè? Echt netjes. Gefeliciteerd. En een applaus van iedereen. En dan krijgen we dat tromgeroffel. En wie zou dat nu zijn, hè? Ze had 6 fout. 6 fout van de 50. Ja, dat is toch grandioos. Senne Blok. Kom maar naar voren, Senne. Geweldig, geweldig. Die namen die ik nu opnoem, dat is niet de volgorde van de rest, maar dan gaat het misschien het handigste. Ik noem de naam en dan mag je hier dus 3 velletjes mee pakken. En dan mag je daar zo'n pen met zo'n spiekbriefje pakken, die liggen daar nog, hoop ik. En de blokjes van die oranje blokjes. Moeilijke woorden, wat een moeilijke woorden. Ik weet niet dat dit ook tot onze taal behoren. Lange zinnen, veel te lange zinnen. Konden ze er geen koord terugzeren. Tik, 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 tik. Hoe kan ik dit ooit vinden? Hoe sleep ik hier de 7 binnen? Ik kan toch onmogelijk alle woorden weten. Of had de kilo's net een verlies, die moeten eten. Tik, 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 tik. Ik ben de koning van de woordenstad. Mijn hoofd is plattegrond van een totaal zeestad. Straten van ontleding in de functiejassen maken. Het is alleen op zaak om de weg niet bij te raken. Dik, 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 dik. Maar ooit in de toekomst schrijf ik zelf een verhaal. En daarin stop ik alles wat zo moeilijk is aan halen. Ik lees de zin langzaam op de macht als presentator. Want wie die dictaat opleest is een dictator. Dik, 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 dik.